Cor Hellinga, we zien hier aan de start bijna van de feestweek van de APK en het grote ballonrecord. Ben je zenuwachtig? Nou, nee, eigenlijk niet. We staan hier aan het eind van het lint en dat lint begint in Tolhuis en dat eindigt hier bij de tent. En nou ja, het goed is het nou aan één gesloten en hing het er genoeg ballonnen aan voor ons record. Dat hopen we tenminste dat de jury dat extra vindt. Het leek van tevoren een Mission Impossible, maar het is slagen, hè? Ja, het is slagen. En ja, mij dankzij de bewoners van Colum vanzelf. De Columers die hebben hun fantastisch weerd deze oude dagen en dat verdient alleen maar heel groot respect. Ja, want 250.000 ballon. Het lijkt mij dat het eigenlijk nog wel wat knap binnen. Wanneer hij hem echt een record? Boven de hoeveel maat ze dan wezen? Nou, als je het record zit nou op 200.000 ballon ongeveer. Bij benadering weet ik het net, maar het is 200.000, zeker net meer. En hoe een afstand van 20 kilometer. Dus als wij 21 kilometer hel je, dan leidt het record hier in Colum. Een krachtoefening. En om jullie nou niet langer in spanning te houden, het is niet helemaal geslaagd. De 25 kilometer die Hellinga noemde, die zaten er niet helemaal in. Het oude record was 20 kilometer. En jullie hebben met elkaar, ik knoop dat even goed in de oren, 22.000 374 meter keer 10 ballonnen is 223.000 ballonnen. Yo! En dan mag je jureren en dan mag je aan het aantal tak komen. Hoeveel bent er precies worden, Klasina? Ze hebben de vrouw maar even vertellen laten. Nou, het wie precies te wijzen 223.740. Ja, het record is meer dan 10% verdubbelen of vergroter worden. 200.000 naar 223.000. Dus chapeau voor Colum en dat het lukt is, dat ik vind het een wonder. Maar ja, je zult met zo'n groot dorp nog groter in werken. Maar elke doe je dat. Hè?